is een man met passie. Het is een onvermoeibare werklust. Humor. Sociaal bij het koor betrokken. Ja, ze kijkt naar het opnemen. Alle dingen jouwt er hem bij. En hij is authentiek. Natuurlijk, naar zijn carrière, naar zijn koor, kan ik dat opbrengen. Want wat is er mooier om afscheid te nemen dat je dit achterlaat. Nou, het pakt me enorm naar de tijd. En ik moet oppassen dat ik mijn emotie niet gaan let op zo'n concert. Wel enigszins, want muziek is ook een stuk emotie. Maar ik moet al de trainen bedwingen. Als je een dirigent hebt die 40 jaar mijn koor is optrokken, want ik wil eigenlijk dat ze dirigeren, maar optrokken, dan is dat een heel verlies. Want een Lemster Molenkoor en Harm van der Meer, dat is synoniem. Zit je Lemster Mannenkoor, zit je ook Harm van der Meer. En andersom. Wat zul je het meeste missen? De vriendelijkheid van de mensen. Maar ik doe wel te zeggen, ook de buurtlands fiets of auto riet. En ik zou bekend, dan zwaai ik al jaren. Dus ik ga er wel wat toe, denk ik. Man, bedankt.